Maar was het wel merkst, dat merk ik in de campagne ook. We zijn heel erg met het nauw dwaande. Hè? Dus via optie naar de toekomst, dat is best ingewikkeld. Maar CDA zeggen we, dat zullen we wel dwammatten. De volgende Tweede Kamer kiezen we voor fjouwerier. Nou, we hopen mijlkoor dat we ook wel snel uit de crisis kennen. En dan gaat het ook heel snel weer over die problemen die er al wien. Dan gaat het om het tekort onwenningen. Dan gaat het door de leefbaarheid op het platteland. Lietse de squallen. CDA zeggen we, die moeten in de toekomst type houden, omdat dat zo wichtig is voor de leefbaarheid van het dorp. Maar ik merk wel dat je het allereerste onderwerp bij je praat is natuurlijk de crisis waarin we nou zitten. Ja. Nou, als je dan los van die crisis zorgen, je zorgt dat het nice daarover heel belangrijk is. Voor de meesten jaren dit soort onderwerpen wat je praat. Dan zorg ik even naar uzelf als streekomroep RTV NOF. En we gaan nou een pilot waar we subsidie voor krijgen, waar we meer mensen mij op pad sturen kunnen om lokaal ik weet er alles van. dichter bij de mensen te brengen. Je weet er inderdaad alles van. Ja, die pilot is haast een keer aan. Dan kunnen we willen graag nice bij de mensen brengen, blijven. Maar dan net structureel yield naar dit soort streekomroepen en lokale omroepen komen. Nou, het wordt hier om naar die financiering te zien. Dat ben ik mij die eens. Dus ik zei al, ik weet er alles van, omdat ik in de Tweede Kamer er zelf van mijn werkje mocht, om dat yield ik beschikbaar te krijgen. Vooral ook omdat lokale omroepen als RTV NOF gewoon een hele wichtige rol hebben in de regio zelfs. En ik vind het heel mooi dat je met Omroep Friesland op arbeidt, omdat gewoon die koppeling heel goed is. En wat ik zeg is dat er nou eindelijk ook de bereidwilligheid is om bijvoorbeeld landelijk. De NOS investeert nou ook op een hele soort plakken in Nederland in journalisten die bij lokale en regionale omroepen deel zetten worden. Ja, ik vind dat een trend die trots zet worden moet. Want een nijsvoorziening is heel wichtig. Ook in een omjouwing als deze. Je wil gewoon weten wat om je heen gebeurt. Net alleen maar wat in het boetenland is. En wat kan het CDA daar dan in budgetten bijvoorbeeld? Ja, wie ben ervoor om dat gewoon trot te loeken de komende jaren? Dus onze blijvende aandacht is ook voor de lokale omroepen. Ook voor de regionale omroep. Voor u als CDA is het regionale nou is ook heel wichtig. Dat is ook de reden dat ik erop inzet in de Tweede Kamer om die verband tussen de nationale en de regionale omroepen beter te krijgen. Dus ik weet net of ik de komende jaren. Ik weet verder op de media ben in de Tweede Kamer. Dat is nog even een afwachtje. Maar mijn hart leidt er wel. Ik vind het lokale en het regionale is gewoon heel wichtig. Nou, daarom ben je zelfs ook even oorskoud, Joert. Ja. Als je nou zorgt naar Friesland en naar deze regio, wat ga je hem dan voor plannen die het juist voor deze regio heel belangrijk binnen? Je krijgt dan natuurlijk al een paar onderwerpen neemt. Ja. Ja, er spelen een heel aantal zaken. In deze regio gaat het heel wat om de werkgelegenheid. Dus er is in deze kabinetsperiode extra heel en wat is Friesland aangang, bijvoorbeeld om mensen van werk naar werk te helpen. Of mensen die moeilijk aan het werk komen kennen om die extra te helpen. Nou, CDA zetten we in op een nieuwe manier van basisbaan bijvoorbeeld. We zullen vanuit de crisis ook in deze regio mensen die moeilijk aan het werk komen. Die hebben extra hulp nodig. De sociale werkverzending is eigenlijk altijd een belangrijke verzending in deze regio West. Ja, dat is de Aron hier een oorschaalt. En daar is wie van als CDA. Er is toch echt een nieuwe vorm van Finematten die ik echt helpen kan om mensen aan het werk te krijgen. Maar het allerwichtigste, en dat is de zorg die ik ben zo het meeste hier, hoe gaat het mij onze liedse bedrijven? En dat is precies de reden dat Wopke Hoekstra een plan naar boeten gebracht had voor wat ze dan even op het Engels zeggen een New Deal. Hoe gaan we nou verder naar de crisis? Ja, er zit een heel verskaat om maatregelen in om in deze periode is er al stiepen, maar ook daarna het lidsbedrijf meer adem rond te jalen om mensen bijvoorbeeld ook in het dienst te houden, maar ook om te blijven bestaan. Want in Friesland is er gewoon een risico dat bedrijven omvallen. En er zijn nog altijd te volle bedrijven, ook in wat is Friesland, die de stiepen die ze nou krijgen kennen net onvreden. En daarmee zie ik wel zwaar. Ze weten het net te vinden. Nou, ze weten het soms wel te vinden, maar ze denken van ja, het lukt me wel. En ik zet wel trouw. Of ik wil mijn haar net ophouden. Die oerwagingen begreep ik heel goed. Maar het is, denk ik, voor de bedrijfsleven hier in wat is Friesland heel wichtig dat je op een gegeven moment, als het echt niet meer kan, die stap zetten. Want dat yield is er ook. En als je er jocht op haar, help jezelf dan deze moeilijke tijd trouw. En is dat ook iets wat je vermoedelijk zijn gaan, wat mensen dan denken van, daar doe ik wat mee? Ja, dat probeer ik wel aan te gaan dat dat kan. Want er zijn ook ondernemers die vallen net onder de regelingen. Dat is soms heel lastig. Dus met die ondernemers praat ik. Maar ik zie toch ook ondernemers die zeggen van ja, ik red het wel op, maar het wordt steeds lastiger, want het wordt steeds langer. Ja, dan zeg ik kijk van, maak je dan gebruik voor dat wat van je kleerzet is. Want dat zijn goede pakketten, daar kerst echt wat hulp aan haar. Ja, en wie had die bedrijvigheid ook na de crisis natuurlijk nodig.
Ja, dat is dan wel een van de redenen dat je dit soort dingen vertelt. En dat je hem toch op paard bent in deze coronatijd om campagne te vieren. Ja, campagne vieren is heel ingewikkeld. Want je kent langs de volle net als daarvoor. Het is heel behind. Maar goed, hier even zitten. Maar bijvoorbeeld ik toch even bij een bedrijfdeel. Maar dat moet dan echt oppassen. Dus dat is mij echt een heel iets groepje. Maar toch wel de belangstelling, Jan, die ik graag in campagnetijd, Jan, wil ik.